Je ogen. Ze laten je de wereld om je heen niet alleen zien, maar ook ervaren. Dit uiterst kwetsbare lichaamsdeel moet natuurlijk voorzien zijn van de juiste bescherming. Want zeg nou zelf, het zou heel erg zonde zijn als dat van je afgenomen wordt door een klein plastic balletje. Maar wat is nou de juiste bescherming? Veiligheid is binnen Airsoft het belangrijkste aandachtspunt. Hierbinnen heb je verschillende facetten, maar vandaag gaan we de focus leggen op de meest essentiële: veiligheidsbrillen. Er zijn binnen dit segment veel verschillende soorten, maten en technieken te vinden. Maar uiteindelijk komt het allemaal op één ding neer. Ze moeten voldoende bescherming bieden. Dus, veiligheidsbrillen, ook wel eye-pro genoemd. Waar moeten die nou precies aan voldoen? Eigenlijk is dat heel simpel. Het product dient binnen Europa een EN 166 certificering te hebben en dient voldoende afsluiting om het gezicht te bieden. Dit is om er zeker van te zijn dat er geen BB's via de zijkanten binnen kunnen komen en het materiaal sterk genoeg is om de directe impact van een BB op te kunnen vangen zonder stuk te gaan. Als eerste, de EN 166 certificering. Wat is dat nou precies? Nou, in het kort, een veiligheidsbril wordt getest om te voldoen aan een specifieke reeks normen en wordt na deze tests gemarkeerd op basis van zijn beschermend vermogen. Er wordt hierbij getest op verschillende factoren, zoals het gezichtsveld van de bril, UV-bestendigheid en impactbestendigheid. Deze laatste is natuurlijk erg belangrijk voor airsoftbrillen. Zo kun je op dit voorbeeld van Wiley X zien wat voor een bescherming ze bieden wanneer er op 10 meter afstand met een hagelpatroon opgeschoten wordt. Naast de EN 166 certificering heb je onder andere ook de ANSI Z87.1 certificering, welke in wezen op hetzelfde neerkomt, maar uitgevoerd wordt door een andere instantie. De lenzen van airsoftbrillen zijn vaak vervaardigd van polycarbonaat, maar er zijn ook varianten die gebruik maken van een mesh. Dit is een stalen raster met allemaal kleine gaatjes. Deze brillen zijn niet goedgekeurd in Nederland en bieden ook niet de juiste bescherming. Dit meshmateriaal kan er namelijk voor zorgen dat er splinters van BB's toch doorheen komen en je ogen raken, of in sommige gevallen kan het hele materiaal barsten, waardoor er een BB recht doorheen gaat. Let dus op wanneer je een veiligheidsbril aanschaft dat deze tenminste één van deze certificeringen heeft. Zo kun je veilig het veld op zonder dat je ogen risico lopen. Naast de certificering is het ook belangrijk om een bril te hebben die een goede pasvorm biedt. Het wil namelijk niet dat een bril tijdens het spelen afvalt omdat deze te los zit, of dat de bril geen goede afdichting op je gezicht biedt, waardoor BB's nog langs je bril bij je ogen kunnen komen. Zo zijn er brillen met pootjes die op je oren rusten, maar heb je ook brillen die middels een elastische band strak op je hoofd zitten. Hierbij is het kijken wat je zelf het fijnst vindt. Een model wat een strakke afdichting heeft, biedt perfecte bescherming, maar kan door deze volledige afdichting vaak sneller beslaan. Een wat opener model daarentegen heeft wat meer ruimte om te ventileren en zal daardoor ook wat minder beslaan. Maar daarbij doe je dus wel wat concessies voor de veiligheid. Tevens bestaan er ook brillen die ventilatie bieden door het implementeren van ventilatieopeningen aan de bovenzijde van de bril. Daarnaast zijn er ook full-face beschermingen zoals deze helm van WarQ. Deze bieden een veiligheidsbril, helm en gelaatsbescherming in één. Deze zijn vaak wat forser in formaat, maar bieden wel een optimale bescherming met een zeer kleine kans op het beslaan van de lenzen. Als we het dan toch hebben over het beslaan van brillen, laat ik je dan ook meteen een paar tips geven om de kans hierop zo klein mogelijk te maken. Want het is natuurlijk erg vervelend als je in het veld staat en ineens niets meer kunt zien door de condens op je bril. Het is daarom goed om eerst te weten waarom brillen überhaupt beslaan. Dit fenomeen ontstaat door waterdamp wat zich in de adem bevindt of bijvoorbeeld zweet dat zich op het voorhoofd bevindt. Deze warme damp komt terecht op de koude lens van de veiligheidsbril, waarna door het temperatuurverschil de damp vloeibaar wordt. Dit effect kan onder andere versterkt worden wanneer er een hoge luchtvochtigheid is, maar er zijn tal van andere factoren die dit kunnen beïnvloeden. Daarnaast kan het dragen van handschoenen en een helm of een pet er ook voor zorgen dat de bril sneller beslaat, vooral op warme dagen. Deze kledingstukken zorgen er namelijk voor dat je je lichaamswarmte minder goed kwijt kunt en je dus ook sneller gaat zweten en waardoor je bril dus ook sneller gaat beslaan. Wanneer je op het veld staat en je merkt dat de lenzen van je veiligheidsbril beginnen te beslaan, zorg er dan voor dat je naar de safety zone van het desbetreffende veld gaat. Het belangrijkste om te weten is in ieder geval dat je nooit je bril afdoet in het veld. Hoe vervelend het ook kan zijn dat je bril beslagen is, je wilt niet het risico lopen dat er tijdens het schoonmaken van de bril toch een BB in je oog terechtkomt. Mocht je helemaal niks meer kunnen zien, vraag dan een speler of een marshal of zij je naar de safety zone kunnen begeleiden. Om de kans te verkleinen dat jouw veiligheidsbril beslaat, zijn er een aantal voorzorgsmaatregelen die je kunt treffen voordat je het veld op gaat. Eén hiervan is het gebruiken van anti-condens of anti-fog. Je spuit of smeert hier een beetje van aan de binnenkant en buitenkant van je lenzen en veegt voorzichtig het overtollige weg met een microvezel of droge doek. Probeer hierbij niet je handen te gebruiken, want die kunnen vaak wat olie bevatten of vuil en dit zorgt weer voor vlekken. Dit soort anti-fog producten komen in verschillende vormen. Je hebt ze in sprayvorm, gelvorm, maar bijvoorbeeld ook als doekjes. Deze anti-fog producten kunnen een van de beste manieren zijn om beslaan te voorkomen, omdat ze gemakkelijk te gebruiken zijn en vaak effectief zijn in de meeste weersomstandigheden.
Daarnaast is het ook mogelijk om je bril schoon te maken met afwasmiddel. Net als anti-fog voorkomt afwasmiddel ook dat vocht op de bril terechtkomt door een dunne laag zeep op de lenzen te laten hechten. Dit zorgt ervoor dat de condens wat op de lenzen komt niet vloeibaar wordt. Het enige dat nodig is om het afwasmiddel en wat water te mengen en aan te brengen op de binnen- en buitenkant van de bril. Zorg ervoor dat je dit doet met een spons of een doek, want je wil natuurlijk geen krassen op de lenzen maken. Daarna droog je ze grondig af met een droge doek. De laatste tijd komen ook steeds meer ingenieuze producten op de markt om het beslaan van veiligheidsbrillen tegen te gaan, zoals dit X-Fog systeem. Dit product gebruikt een luchtpompje die je aan de achterkant van je helm of bril bevestigt, welke middels 2 buisjes een luchtstroom bij je bril bieden. Zo kan het vocht snel wegtrekken voordat het je belemmert. Weet jij nog een manier om ervoor te zorgen dat jouw veiligheidsbril niet beslaat? Laat het dan even weten in de comments. Niet alleen voor ons, maar ook voor de medekijkers. Om dan weer even terug te komen bij de veiligheidsbrillen. Zoals je het misschien al hebt gezien op internet of hier in deze stand, kun je airsoft veiligheidsbrillen krijgen met verschillende lenskleuren. Deze kleuren zijn er niet alleen om een bepaalde look te creëren, maar hebben ook elk een ander effect op je zicht. We starten met de makkelijkste: heldere of transparante lenzen. Deze lenzen zijn uiterst geschikt in omstandigheden met weinig licht. Het kan gedragen worden wanneer het mistig is, wanneer het regent of wanneer het dicht bewolkt is. Je zult deze lenzen het beste kunnen gebruiken wanneer je op een veld speelt waar veel dichte begroeiing is en waar een donkere lens het zicht belemmert. Dan heb je oranje lenzen. De oranje lens biedt een hoog contrast, verlicht in feite het zicht en maakt het mogelijk om de tegenstander of eventuele obstakels efficiënter te kunnen identificeren. Dit type lens is bijzonder geschikt voor beboste gebieden omdat het contrast van natuurlijke kleuren niet verandert. Het kan ook gebruikt worden bij zowel bewolkt als zonnig weer, wanneer het gebruik van een zwarte lens bijvoorbeeld te donker is en het gebruik van een transparante lens te licht is. De zwarte of smoke lens kun je het beste gebruiken tijdens zonnige dagen. Deze lens zorgt ervoor dat het licht minder intens binnenkomt en zo de ogen ontspannen kunnen kijken. Vaak is deze lens net zo donker als een doorsnee zonnebril. Dan zijn er ook nog roze of rode lenzen. Deze lenzen werken goed in medium tot lage lichtomstandigheden, verhogen het contrast omdat het blauw licht blokkeert en zijn comfortabel voor langere gebruikstijden. Daarnaast verscherpt het contrast en maakt het doelen helderder. Al met al verbetert het de visuele diepte. Als laatste zijn er dan ook nog photochromic lenzen, welke zich aanpassen aan het lichtniveau. In heldere omstandigheden, als de UV-straling intenser is, vergroot de polariteit van de lensmoleculen, waardoor de lens donkerder wordt en meer licht kan absorberen. Is het donkerder, dan is de intensiteit van de UV-straling lager. De lensmoleculen krimpen en bewegen van elkaar af om meer licht door te laten. Zo is dit type lens dus geschikt voor een verscheidenheid aan lichtsituaties. Sommige airsoftbrillen bieden daarnaast ook de mogelijkheid om op sterkte gemaakt te kunnen worden. Dit kan dankzij een insert waar een opticien glazen op sterkte in kan zetten. Deze klik je eenvoudig aan de binnenkant van de veiligheidsbril vast, waarna je ook door je airsoftbril gewoon scherp kunt zien. Kortom, wanneer je een veiligheidsbril voor het airsoften wilt aanschaffen, zijn er een aantal dingen waar je op moet letten en zijn er een aantal afwegingen die je voor jezelf moet maken. Wil je een bril met een volledige afdichting of toch een wat meer ventilerend model? Speel je veel binnen, dan is een bril met een helder glas een goede keuze. Maar speel je in veel verschillende situaties, dan is het wellicht een goed idee om een bril te halen die verwisselbare lenzen heeft. Daarnaast weet je nu ook hoe je de kans op het beslaan van de bril zo klein mogelijk maakt. Mochten er nog dingen onduidelijk zijn of heb je toch nog vragen, dan kun je onze website bezoeken of even langskomen in onze winkel, waar onze medewerkers je graag helpen met het uitzoeken van de beste veiligheidsbril voor jou. Daarnaast kun je ons natuurlijk ook van alles vragen in de comments onder deze video. Vergeet je niet te abonneren, zodat je geen van onze toekomstige video's mist. En tot de volgende keer.